een avontuur. Canada is een land overvloedend van melk en honing. Wie vreemd en nooit op een boot wees. Alleen in de Ameland. Een nieuw begin. A guided tour of the exhibition will begin in a moment. If you'd like to join the tour, please meet at the entrance to the exhibition. Thank you. Welcome to Canada's National Museum of Immigration at Pier 21. I'm Sjouke Zwaagstra. I immigrated through Pier 21. So I hope I can give you a little bit of information what immigration was like, and of course especially in those days. Now you want to follow me? Honderden Nederlandse boeren die met hun hele gezinnen naar Canada zullen vertrekken. Dat alles veroorzaakt op de Wilhelmina-kade van de Holland-Amerika-lijn in Rotterdam een grote drukte. In de douaneloods hebben de beambten met zo'n gezelschap de handen vol. Als alle formaliteiten vervuld zijn, begint de eerste etappe. Hij en mem en mijn jongste broer en ikzelf. Wij zijn hier in 1951 gekomen van Nederland en natuurlijk van Fryslân, van Tjerkwerd. En we zijn hier op 22 april 1950 aangekomen bij Pier 21 in Halifax. En mijn oudste broer die is een jaar eerder naar Canada gekomen. Die is hier toen in Nova Scotia blijven. En Sadwan kreeg die een plek voor hij en mem om op een boerderij te werken. Dat Sadwan bij wij hier eigenlijk in Nova Scotia blijven. Tot de honderden emigranten die onlangs met de waterman naar Canada vertrokken, behoorden 50 actieve jonge mannen die in cursussen van het bureau Oogstvoorziening omgeschoold waren tot hulparbeider in de landbouw. In het door hen voorheen uitgeoefende vak zijn de kansen in Canada gering. Hun voorbeeld zal nog worden gevolgd door velen die aan de andere kant van de oceaan een betere toekomst gaan zoeken dan ze in Nederland konden vinden. There wasn't much going on after the war in Europe. Rebuilding didn't start until early mid-50s. A lot of people wanted to get out of there. They would go to an embassy, have a short interview. They would come to Canada and other countries, and quite often some of those people were rejected. So by and by, the Canadian government set up immigration offices in the different countries in Europe. They did the interviews, paperwork, they had to have a medical, and then they were allowed to come. Of course, that meant that not as many were rejected. Dus had hij een lietsbedrijf en er was net rond mijn jongere broer wie ik nog en er was net rond de vis waren. En ik moest in dienst in februari zo. En dat ben ik aan de 11 maanden die ben ik voetgooid zat in dienst, dat bezeer ik dat. Ik zei, ik heb volle beter naar Canada gaan voor een jaar om te proberen. Dus hij en mem die woonden al naar Canada in de 30's, voor de Wereldoorlog. En toen de oorlog begon, natuurlijk, dat ging net terug. Toen hebben we weer aanvregen na de oorlog en toen in 1953 konden we naar Canada gaan. Het was een avontuur. Ik ben een van jonge Ben en hij dacht nou ik moet emigreren, dan heb je iets voor je future. Ik zou naar de universiteit om dominee te worden. Alles te klaar. En toen op mijn jong zei ik ik naar Canada. Nu hier de kans, mijn broer weer. Dus nu weer de kans voor mij om ik naar Canada en ik moet op het avontuur. Hier is de
Canadese emigratie- en huisvestingsdienst gevestigd. Aan het hoofd van deze settlement service staat Mr. Paul. Hij wordt bijgestaan door een Nederlandse assistent. Hier komen alle aanvragen binnen van Nederlanders die naar Canada willen emigreren. Als ze precies weten wat je kan en wat je wil, zoeken ze het geschiktste plekje van Canada voor je uit. En daarna sturen ze je aanvragen door naar de hoofdopzichter van de settlement service in dat gebied, die er dan letterlijk de boer mee opgaat. The economy really grew rapidly following the war. There was an increased demand for raw materials and manufactured goods, especially in the countries in Europe who couldn't produce those goods and just weren't in a position to build up their economies. So Canada needed the laborers. This was the first time in 30 years that they had a shortage of labor. So they really relied on the immigrants to provide the labor that they needed, especially in some of the more labor-intensive industries like lumbering, mining, agriculture. This ship stack has 100 ocean liners on it, and those are the 100 that came most often to Halifax. I came on 41 on the Sjouke, and they were fantastic ships. You were on those ships anywhere from 5 to 12 days. It all depends on how big the ship was, how fast it could travel, what time of the year you traveled, and what the weather conditions were. Wij waren ziek geweest, jong. Alles kwam er weer uit. Hij zei vaak, nou, het voedsel was weer wel goed, maar ik kon het niet inhouden. Ja, het was vreemd. En hoe het op een boot was. Alleen in Ameland of zoiets. Het was eerst wel mooi, maar toen we 3 dagen op zee waren we allemaal ziek. Het was een troepenschip en al het troepenschip wie verworden. De grote Pier. En niks in luxury. Dus ze hadden een kamer waar je kon je kleuren en badje. Er was een bioscoop achter in de boot. En met een storm zitten we daarin. En de golven waren zo heet dat de schroef kwam boven het water. En de hele boot die trilde. Ik dacht, ik kan wel uit vallen. We zijn zo'n zo'n 8 dagen op een boot. En ja, dan denk je wel, het komt er nog wel aan. En dan op een gegeven moment, er zijn heel veel mensen die gingen naar voren, naar de kant van de boot, want er waren omroepen dat er land in zicht was. En als je dan dichter en dichter bij Pier 21 kwam, en dan op een gegeven moment, dan zie je dat het grote boot bij Pier 21, welkom in Canada. Ja, dat is toch wel een prachtig gevoel. Pier 21 opened in 1928 as the immigration facility. The immigration facilities in Halifax were further down previously to that, but in 1928 they moved the immigration facilities to this area. The first ship to come to Pier 21 was actually a Dutch ship called the New Amsterdam. It arrived in March of that year with 51 immigrants aboard. The height of the activity at Pier 21 was really in the 1950s following the war. It was 1928 to 1971 were the period of operation for Pier 21. What happened was, as you go later in the 60s towards the 70s, plane travel increased a lot, so there wasn't as much of a need for an ocean immigration facility. So in 1971 they closed.
These two sets of doors are the original ones that were here when the immigrants came off the ships into Pier 21. And during the immigration period, over 1 million immigrants walked into the pier here. Maar er binnen hier mensen die hier komen, die hier eigenlijk komen om wat van hun familie te leren. En het is zo vaak dat de mensen die hier komen binnen toen na de oorlog, een heel soort van die mensen die hebben nooit hier met hun baan over emigratie praten, of dat ze hier nou heen moesten, of dat ze hier heen wonen, of de reden dat ze hier komen binnen. En een heleboel van die mensen, die hun baan dan natuurlijk, die komen hier nou, omdat de ouders er net mee binnen, die komen hier nou om uit te vinden hoe is wat, hoe immigratie doet, hun ouders of paak en beppers hier komen binnen. We saw land en dan moesten we heen. En ja, het was mooi op grond te staan. We kwamen nooit in de haven, en dat is al je vreemd. Het kwam meer later aan dat we zeggen wat het land wie lijkt. En het wie winter. En er lijkt dik sneeuw. Zo de indrukken wie net zo geweldig net nee. Oh, we zijn heel blij dat we van de boord zijn, ja. Maar we zijn geen refugees. Het was net, tuutje het laan of op een knibbels vallen of zei iets. Het was, ja, we wonen. As soon as the ship docked, railway officials would go on board the ship and give the families tags to place on them, which had their information of the sponsor, the city they would be going to, the railway information, where to get on the train, where to get off the train, and so forth. So they would have that information attached to them, so the process would be more straightforward. So after they had that on the ship, they came into the building and they went into the assembly area. And from there, they would go for their medical examination and their immigration interview. People would come in here and you would be sitting down there and wait until the immigration officer called your name. Once he called your name, you went up to him and you gave him your passport. Here's several questions for you. And if he was satisfied with the answers that you had given him, he would give you your passport back. And that passport would have a stamp in it that you had arrived in Halifax. And also at the same time, you would get your immigration identification card with the same stamp on it. Ik herinner nou wel dat ik mijn eerste zwarte mens zag. Ja, zeker. En waar jaren van jet, maar nog die heb ik nooit jaren jongen. Dat herinner ik. Ik kan net herinneren dat er volle mensen waren die dus vertelden waar we heen moesten. Mijn huid die moest papieren hier en daar en dan naar dit tafeltje en dan naar dat tafeltje. En ik vermijd je me wel, want ik ben een band. Pier 21 hebben maar een schop geweest, want het was op een vrijdag. En toen wij er aankwamen, ik geloof dat het 10 minuten voor 5 waren, dat eigenlijk de boot stil lag. Toen moesten ze natuurlijk alles nog de koffers beschermen. En dat weer meestal toen die tijd, dan helden ze wat alles eruit. En bij ons hebben ze gewoon even dat lid omheen gesteld en even een paar dingetjes omheen gesteld. En dan als je en tegen dingen, ga je gang maar. Zien ze dat leeg want in mij goed was. Er zit meer vrouwen onderbroek gezien. Ben je bijna haast een dag wist voordat we op een trein konden naar Toronto. We hebben heengegaan in Woodbridge. Die boer, zijn huis was weer nog net leeg en we moesten nog een dag wachten voordat we daarin konden.
Wel, ik kan je net zo vol herinneren van Pier 21. Dat we redelijk van de loopplank al bovenin. En daar moesten we uw papieren moesten al hier. We kregen de nummer en te werken met nummer al. En dat alles goed in orde was. En je moet zo vol geld hebben, you know. Om rond te komen een beetje eerst. Maar oors ben ik er heel vlug op Pier 21 heen gegaan. Want die mensen die mijn werken zo, die zijn er al. En die wachten min of meer op ons. After those interviews, they would actually come through this hallway here. This is where their hand baggage was inspected, their luggage that they had on board with them. And then anything that was contraband would be confiscated here. So you have people trying to take food, salami, cheese, so that you'd see piles of those kind of things confiscated here. And then they would go through here and they would be met by service organizations, Salvation Army, the Catholic Sisters of Service, other church organizations would be there to assist anybody. They had a nursery if people had children to be taken care of, to give the parents a break, the children could go in the nursery. And then after, they would go downstairs where they would collect their larger pieces of luggage and then off on the train to their destination. Zover het oog reikt, ziet men hier één reusachtige grasvlakte, die op één plaats door een spoorlijn wordt doorsneden. We hadden geen idee waar we heen gingen of wanneer we eruit moesten. Toen kwamen we in het midden van de nacht in Truro aan en ze roepen ons namen. Oh, nou, dan hebben we eruit. En er waren geen meis in het station. En ja, wat moeten we nou? En opeens kwam er een Friese stem. Familie Kronik! En dat was een man die zoiets dan te plak brengen. Canada and the Netherlands signed a bilateral immigration agreement where the Dutch would approve of people to leave the country, and then Canada would accept them and place them with families, usually on farms, for a period of 1 year. So the Canadian family would sponsor the Dutch family for a period of 1 year, and then they would go out and be able to go out on their own farm or live wherever. I had a brother that came here a year before I did, and he found a private sponsor for my mom and dad on a farm. We arrived here on a Friday night, and when I was talking to the immigration officer, he told me that I had a sponsor here on the farm as well. I had no idea what was going on. Was not supposed to be because I wasn't 18 yet. However, they did. And on Sunday afternoon, this fellow was at the door. He picked me up and he took me to my sponsor. And I'll be honest with you, that lasted 3 days and I took off. Woodbridge ligt krek boven Toronto en daar zou die boer ons ophellen. Ja, een Russell Roundtree en die hier mij heid dan voor 1 jaar sponsored, dus mij heid moest voor hem zo lang werken. Het was net al prima met de boeren en hem. Hij wil altijd meer hebben, meer en nog meer. We moesten eten hebben. Ik ben een van Jochen, maar de boer wou niks aan u aan. Ik hier net een sponsor toen we kwam. Maar er waren 2 plekken bij komen konden. Er waren een soort vraag naar jonge vrienden die werken konden en die vooruit woonden. Ik heb op een burgerij gewerkt eerst. De burgerij was een lietsbedrijf en die man wilde een scheur bouwen. Maar die winter moesten we eigen hout kappen. Zo ik was direct al in de lumber, in de houtbusiness kappen. En powerzagen minder toen net zo vol net, motorzagen net. Dus wie met de wielen. Ik ben hier op het ogenblik in Stoeiekiest. Dit weer was toen mijn sponsor op een boerderij. En hier moest ik eigenlijk een jaar
werken. Ik kon geen Engels. Zij kon geen Hollands. Er was echt geen bud zijn. En ik denk, Jelke, dit wordt wat. Ik dacht, dit wordt niks. Ik moet hierbij. Dat bij zitten middags moesten zij naar de winkel daar om boodschappen te halen. Ik heb mijn koffer gepakt en ik heb mijn popbroek aan en opklompen. En ik ben hier de dik op gang, tommen eruit. En samen in één pakte hij mij op. Zo dat wandelen heb ik het 3 dagen best en toen ben ik erbij gegaan. I came home on Wednesday. Saturday morning, the same fellow was at the door again. Heck of a nice guy. He even picked up my suitcase I left behind at the other place, and he took me to another sponsor on the farm. And it lasted 10 weeks, and I took off. On that farm, we worked from 5 in the morning till 11 at night, 7 days a week. Western Europeans were generally one of the desirable groups of immigrants to come to Canada because they have an Anglo-Saxon background. They're similar to the British American kind of culture that Canada has. So and because so many of the Dutch people had this attitude to integrate and adapt as quickly as possible, they were generally very well received by their communities, and they were generally regarded as hard workers. Elias van der Zee uit Sneek. Je had hem boven op zo'n rooimachine moeten zien zitten, of hij er geboren was. En hij zit hier pas een paar maanden. Toen we eerst in Canada kwamen, begon het dadelijk zo dat mem en hij allebei naar klas gingen om de taal te leren. Wij hoefden dat net te doen, want ben leren dat zomaar. En we wilden Canadees wezen en Engels te leren. En we moeten inpassen. Hè? En ja, je bent dan in een nieuw land, maar je wil vast als die mensen bent. En je wil dat die mensen je zeggen, nou, je bent hier welkom, ja? Ik ging in de firm en de juffrouw die pakte wat boekjes en dan moest ik maar beginnen te lezen. En dan zei zij de woorden en dan zei ik haar daarna. En toen de winter weer kon ik een beetje 3e, 4e klas lezen in het Engels. Ze gauw weinig sterker gegaan, de change al in het Engels. So bij de young people, de jeugdvereniging, dat weet ik al heel Engels. So we zijn al gauw er introduced, we moesten Engels. En hoe was het net mooi komen? Nederland kon mij niks schelen. Fryslân kon mij niks schelen. Ik ben nu in Canada en ik wil Canadees wezen. Je merkt wel dat het niet alleen boeren zijn die naar Canada emigreren. Kijk maar, hier in Fredericton werkt de Groot als metselaar. Ja, eigen baas. Because like I told you, I have a brother that came here a year before I did, and he wrote me a letter. And I still have that letter. And he said, George, he said, you're coming to Canada. And Canada is a land overflowing of milk and honey. But, and he had the big B and a big U and a big T. And behind that he had 6, 7 dots. And behind that in very small letters he had written, you have to find your own cows and bees. Wij waren arme immigranten. En mijn heid en mem gingen dan vaak sneu te smidjes om zo'n 4, 5 uur. Dan gingen ze dan om boodschappen op te halen. Want de winkels zijn om 6 uur dicht. En als je dan kwam om zo'n 11, 5 uur, dan werd de spul goedkoop. Wij zijn getrouwd en wij hebben ik al de verschrikkelijkste armoedige tijden gehad. Wij hebben ik wel gehad en wisten we 3 uur net wat we jongens van eten moesten. Er kwam altijd wat op de tafel als kind. Als dingen brachten we wat, de oren brachten we wat van de boeren. Die wisten wel hoe het erbij stond. Wij hadden geen auto natuurlijk. Dat, de winkel voor groceries en zo,
weer een heel eind woord. Maar het weer nogal eenzaam, want de dichtste buurten weer 2 kilometers voort. We moesten dus eigen willemandje. Oh ja, en ik heb mijn eigen kousenbuis vond, ja. Je krijgt geen hulp. Toen die tijd, dan weer haast geen hulp. Dan weer helemaal geen hulp. De immigratie, die helpt je alleen maar als je bij je bloemen voor een jaar en je raakt een ziet, dan helpen ze maar oors. Ja, dat weer helemaal niks. En ik zeg me één ding wel vertellen. 6 jaar geleden, weer de eerste keer dat wij zonder schulden zitten. Anyway, thank you for coming. I hope we'll get some sun so you can enjoy our sunshine today and enjoy the rest of your stay at the Pier, Halifax, Nova Scotia. So thank you very much. Thank you. You're very informative. Thank you. Yes, very good tour. In het begin, toen het beter was in Nederland, en dan denk je, en als het hier dan zo armoedig weer, maar u een heleboel andere immigranten, dan denk je wel, wat ben ik begonnen. Maar je bent hier. Wil je bij waarom? Nee, dat wil ik niet. Dus je blijft en je zet het terug. Ik geloof het haast net wat hij met toen deed. Nou is hij weer niet net eens 40 jaar oud en dan ging mij 9 ben naar een Nederland. Hij kon de taal net en hij zou daar weer beginnen. Nou, dat is toch iets. Een nieuw begin. New beginnings. Oh, ik ben blij dat ze doen. Ik wil net lopen dat als we de blauwe zijn, dat ik naar de universiteit misschien kon, maar ik wil net lopen dat het gebeurt hier. Wel, we zijn samen bevoorrecht en zegen in onze plek in Canada. Als we erover omdenken, dan met al je goede dingen. Bij de moeilijkheden niet van hand. Mijn gezondheid wat en mijn benen een beetje. Maar daar terug het alles heen, joh. Wij zeggen, God is faithful, is getrouw. En ja, dan praat je met die mensen en dan, ja, soms dan komen er heel wat in, maar die mensen en ik ken net, ik probeer om zo vol mogelijk aan te zeggen, vertel de verhaal, vertel waarom je me komt binnen en ik vertel waarom had je me er net op praten wonen. En dan begin je wel eens te denken, ja jeetje, dan ik ben een van die mensen die van niks weten horen. Hoor dan van Canada. Dus ja, dat ben meer dan 51. Dat ben een centenier van 51. En ik ben in Friesland geboren en daar is het begonnen. Hoe verder ik in het onderzoek ga, hoe eigenlijk ongeruster ik eigenlijk word. Ik tref eigenlijk steeds meer dingen aan die het wijzen op dat hier toch iets bijzonders aan de hand is.